Nou, we zijn vanuit Piespoort zijn we terechtgekomen in Kisten. Het was geen Minheim, die was vol. En dan weten we altijd, als je hier naartoe wil, hier is altijd wel plek. Dan moet ik zeggen, we hadden nog terecht gekund in Minheim. Maar dan stond je op de achterste rij. Het was allemaal hutje-mutje, bovenop elkaar. Dus daar hadden we niet zoveel zin in. Dus we zijn verder gereden naar, nou ja, zo heel ver is het ook niet. Wat is het, kilometer of 3, 4? Zoiets, 5 misschien? 5 of zo? Zoiets, 5 kilometer. En dan sta je op de camperplaats in Kesten. Super plekje voor, ik schat zo'n 140, 150 plekken. Maar die staan er lang niet. Het is een prima plek om te staan. Maar ik moet wel zeggen, als het hier vol is, dan wordt het ook wel erg benauwd. Dus wij vinden dit een prima plek, omdat het niet altijd helemaal vol is. Lang niet vol is. Iedereen wil op de voorste rij staan. Dan sta je namelijk aan de moezel en zie je geen moezel. Dus ik snap niet waarom mensen altijd op de voorste rij willen staan, maar goed. Het zal een reden hebben. Wij staan deze keer helemaal wat naar achteren. Dus we hebben volop ruimte, kan onze James rustig rond de camper sjouwen. Er staat niks naast ons. En hij blijft mooi in de buurt. Dus, en hij ruikt van alles. Zoals nu ook weer. Allemaal wild hier in de natuur. Plek, ja, zijn jullie benieuwd? Nou, wat kost hij natuurlijk? Hij kost €12,50 zonder stroom. Daar heb je ontzorging, watervullen, allemaal bij. Ook wifi. Overigens gebruiken wij die niet. Kregen we laatst trouwens nog een vraag over. Wat doen jullie eigenlijk met internet? Nou, we hebben wat data op de telefoon, maar dat werkt niet altijd top. En zeker hier niet langs de moezel. Zeker niet als je iets wil kijken. Ik heb vanmiddag de Tour gekeken. En we hebben nog wat gefietst. Maar goed, wil je de Tour een beetje fatsoenlijk kijken, moet je ook niet op de wifi hier op zo'n camperplaats. Want het is ook vaak niet voldoende. Zeker niet als er meer op de wifi zitten. Dan gaat het helemaal niet goed. Dus wij hebben een Starlink aangeschaft. En ik moet eerlijk zeggen, wij zijn uitermate tevreden daarover. Ik heb een constructie op het dak gemaakt. En door mijn doucheraampje heen zet ik mijn Starlink op het dak. En wat ik zo kan misschien nog even filmen zo, hoe dat zit bij ons. Ja, je hoeft niet op het dak hoor, lieverd. Maar gewoon van de buitenkant even filmen. Nou ja, wij hebben zo'n Europa-abonnement, dus we kunnen door heel Europa heen kunnen we internet ontvangen. Als je maar vrij zicht hebt naar de lucht. En dat lukt meestal wel. Dus, nou ja, die vraag ook weer beantwoord voor degene die daarin geïnteresseerd was. De plek zelf heb ik nog niet veel meer over te melden eigenlijk. Dat je, nou, ik zei al, ontzorging, alles is erbij. En het is hier 's nachts heerlijk rustig. Hou er wel rekening mee, maar dat heb je eigenlijk overal hier langs de moezel. Er loopt hier een weg, dit is geen hoofdweg, het is een B-weg. Maar daar wil overdag nog wel eens wat verkeer langskomen. Nou heb je daar niet heel veel last van hoor. Andere kant is de hoofdweg, die is iets drukker. Nou ja, dat over deze camperplaats. En morgen gaan we weer een nieuw plekje zoeken en ja, wie weet waar. De temperatuur is trouwens erg goed. Je ziet ook, we zitten nog steeds lekker in de korte broek. En het is nu wat bewolkt. Het was de hele dag zonnig. Het is nu net wat bewolkt. Maar het is droog. En de temperatuur is 21 graden. Het is nu 7:10. Dus uitstekend. En het wordt nog warmer. Dus, maar dit vind ik prima. Moet zo houden.